Op haar tenen liep een moeder naar het bedje van haar schat. Zij wou zeggen wel te rusten, maar zij hoorde hoe hij bad. Lieve Heer, ik zou graag een engel uit uw mooie hemel zien. Toen zei moeder, in je dromen komt dat engeltje misschien. Knielend heeft zij nog gezongen voor haar eigen lieve jongen. En de kleine man ging slapen, maar was zieker dan zij dacht. Vrede ging zijn liefste wens doen in vervulling in die nacht. Boven tussen stergewemel klonk muziek vanuit de hemel. Toen mama de andere morgen zachtjes naar het bedje liep, was het of er in het zonlicht nu een kleine